Wie het uitstellen van de Helperzoomtunnel gaat betalen, is nog niet bekend. Vandaag zou het inschuiven van de tunnel bij de Helperzoom beginnen. Maar de grond onder de tunnel bleek niet stabiel genoeg en de operatie werd afgelast. De treinenloop vanaf het station naar het zuiden was woensdagavond al stilgelegd. Vanwege het inschuiven van de tunnel en vanwege werkzaamheden aan de Esperanto-kruising. Bij het opstarten van het projectje bij de Helperzoom, dat was afgelopen woensdagavond. Toen hebben we nog een test gedaan van hoe gaat het als wij de bak, de moot die dus onder de spoor moet worden gebracht, gaan schuiven. Wat gaat hij dan doen? En toen bleek dus dat hij toch meer ging zakken dan we in de berekeningen hadden verwacht. En dat kan dus niet, want dat betekent dus dat hij instabiel wordt. En dan krijg je een zeer gevaarlijke situatie en dat wilden we niet. Dus vandaar dat we hebben besloten om te stoppen. En eerst verder te onderzoeken wat hier precies in de ondergrond aan de hand is, voordat we verder kunnen. Hoe het nu verder gaat, is nog niet duidelijk. Dat zou kunnen betekenen dat we de ondergrond stabiel gaan maken. Dan kun je denken aan, misschien moet je daar wel heipalen in aanbrengen en vervolgens daar een sloof op aanbrengen, waarbij je dus de tunnelmond daarop kan laten verschuiven. Maar misschien moet er wel een heel andere methode worden bedacht. Dus we moeten eerst weer terug kijken van hoe gaan we dat doen. En daar zijn we er nog niet, want dan moet je nog een tijd vinden waarin we dat ook kunnen gaan uitvoeren. Nou, zoals je weet is dat met ProRail niet zomaar eventjes dat we zeggen, joh, we willen over een maand of over twee maanden willen even een buitendienststelling hebben. Daar gaat heel veel tijd aan vooraf, heel veel overleg. En dat is ook nog allemaal koffie te kijken van wanneer dat moment gevonden kan worden. Met het uitstel is waarschijnlijk veel geld gemoeid. Het gaat natuurlijk geld kosten, hè? Want dit is, ten eerste ga je het allemaal afblazen. Dus alle mensen of de grootste deel van de mensen die wordt naar huis gestuurd. Ook de apparatuur die we daarvoor nodig hadden om te schuiven. Hele specialistische apparatuur, dat kun je ook naar huis sturen. En vervolgens moet je het allemaal weer opnieuw gaan bedenken. Hè? Alles, het uitvoeringsontwerp moet opnieuw worden gemaakt en opnieuw weer inplannen. Dus ja, dit kost gewoon geld. En wie dat gaat betalen is nog niet duidelijk. Nog niet bekend, hè? Dat moeten we ook allemaal uitzoeken. Waar ligt het nu aan? Hè? Ligt het aan de ondergrond wat we niet hadden kunnen weten? Of hadden we het wel zelf beter moeten onderzoeken? Dus dat moet ook nog allemaal bekeken worden van waar komt de rekening te liggen. De rest van de werkzaamheden verlopen volgens schema. Reizigers en automobilisten halen maandagmorgen, als alles weer normaal is, waarschijnlijk opgelucht adem. We hebben heel veel verkeersregelaars staan, maar we hebben ook een heel verkeersteam dat twee keer per dag bijeenkomt om te kijken van hoe loopt het met het verkeer. We hebben een vliegtuig in de lucht om te kijken van joh, ga nou eens vanuit de lucht kijken van waar loopt het nu vast, waar gaat het sluitverkeer allemaal langs, welke maatregelen kunnen we nog treffen om dat verkeer een andere richting uit te sturen. En wat we dus heel goed kunnen zien is dat heel veel mensen toch op het navigatiesysteem proberen een andere route te vinden. En ons advies is, zet die navigatie uit, volg de borden, ga zoveel mogelijk over de ring. Want dat is eigenlijk de enige methode. En maak gebruik van een PNR-plaatsen die rondom de stad Groningen liggen. En ga vervolgens met de bus. Want ja, als je nu met de auto naar de stad toe wilt, dat is natuurlijk, vooral als je vanaf de kant van Hoge Zand komt, is dat gewoon heel erg lastig.